Hardware Info TV wordt mede mogelijk gemaakt door eWent. Vandaag het belangrijkste nieuws van de CES 2020. Vorige week was de CES, de Consumer Electronics Show in Las Vegas, traditiegetrouw aan het begin van het jaar. Hardware Info was vertegenwoordigd met maar liefst 4 medewerkers. Nou, we hebben het nieuws even laten bezinken en voor iedereen die ons enorme overzicht met nieuwsberichten, wat je vindt in de link bij deze video, nog niet helemaal heeft doorgenomen, willen wij de belangrijkste nieuwtjes nog even voor je doornemen. En ja, het is de Consumer Electronics Show, dus we beginnen met televisies. Ja, we gaan er even in vogelvlucht doorheen, want er was van alles te zien. En voor mensen die hopen op de wc-papierrobot, die gaan we niet bespreken. We houden het bij dingen die een beetje hardware info gerelateerd zijn. Nee, want we konden hem hier niet laten rondrijden. We konden hem helaas niet laten rondrijden hier op tafel. Maar zoals je al zei, televisies, laten we daarmee beginnen. Traditiegetrouw, een van de belangrijkste momenten in het jaar, de CES, waarop de nieuwe televisies worden aangekondigd. En nog voordat de beurs echt begon, was de UHD Alliance. Dat is een samenwerking van meerdere fabrikanten. Die hielden een persconferentie waarin ze de filmmaker-modus nog weer eens voor het voetlicht wilden brengen. En wat is die filmmaker-modus? Ze brachten het een beetje als iets heel erg nieuws en hips. Maar feitelijk is het een modus op een televisie waarbij eigenlijk alle ellende wordt uitgeschakeld. Dus beeldinterpolatie gaat uit, contrastoptimalisatie, kleurverbetering, ruisonderdrukking. Dat schrijven we eigenlijk al jaren in. Wij schrijven al jaren, zet het uit als je zo puur mogelijke beeldkwaliteit wil. Nou, er zijn meerdere directors in Hollywood, dus meerdere regisseurs die dat ook heel graag willen, die ook niet van het soap opera effect houden. En die zijn aan het lobbyen geweest. En die filmmaker-modus is niet helemaal nieuw. Hè? Op de IFA hoorden we daar voor het eerst al over. Wat alleen nieuw is dat nu ook Samsung en Philips meedoen met dit concept. En dat betekent dat naast LG en Panasonic nu dus ook nog 2 grote fabrikanten erbij zijn. En eigenlijk alleen Sony van de grote jongens niet meedoet. Ja, opvallend, want die hebben toch een eigen studio. Ja, hebben een eigen studio en zij zeggen, wij hebben een custom mode, doet eigenlijk hetzelfde. Maar dat is een beetje het probleem. Elke televisie kon dit al, alleen je moest altijd aan consumenten uitleggen van als je dat merk hebt moet je die modus kiezen en als je dat merk hebt moet je die modus kiezen. Filmmaker-modus, ik ben er op zich wel enthousiast over. Hè. Technisch gezien stelt het niks voor, maar het is wel duidelijkheid richting de consument. Kies die filmmaker-modus en je hebt puur beeld. Ja, het is een beetje opvoeding eigenlijk. Je zou eigenlijk willen dat dit standaard aanstaat in plaats van de demo-modus. Ja, precies. Zo gaat het niet werken, maar het fijne aan die filmmaker-modus is dus wel dat het ook via een bitsignaling en HDMI-signaal meegestuurd kan worden. Dus als je straks bijvoorbeeld een Blu-ray kijkt en daarvan heeft de filmmaker gezegd van dit zou je inderdaad in die filmmaker-modus moeten bekijken, dan kan je televisie dus automatisch daarin overschakelen. Dus wat dat betreft kan het helpen. Nou, klinkt als een mooie vernieuwing voor het jaar, maar de fabrikant had natuurlijk ook nog allemaal eigen nieuws. Ja, zeker. En Samsung begon daarmee. Komen met een nieuwe serie QLED-televisies. QLED nog steeds LCD met quantum dot backlight. Ja. Maar nu met een nieuw soort panel, waarbij ze de Black Matrix, zoals dat heet, die altijd rondom een LCD-paneel zit, dus rondom de daadwerkelijk zichtbare pixels, hebben ze nu feitelijk geëlimineerd. En ze hebben nu dus, je ziet hem hier, een 8K-televisie die echt geen rand heeft. Dus een kleine metalen rand wat echt de kast is als het ware. Ja. Maar geen zwarte rand meer rondom het scherm. En ze zeggen ook op normale kijkafstand zie je eigenlijk helemaal geen rand. En dat een klein beetje gechargeerd, maar daar heeft niet veel aan gelogen. Ja, het klinkt als een kleinigheid. Maar aan de andere kant, wij krijgen die vraag best wel vaak. Van waarom heeft mijn smartphone van die dunne randjes? Maar heeft mijn monitor met tv nog steeds wel van die hele brede. Maar daar gaat dus nu verandering in komen. Ja, daar gaat een verandering komen. Wel echt alleen in de topmodellen. En wat die topmodellen ook hebben is wel aardig. Je ziet de achterkant van diezelfde televisie hier rechts is iets wat ze OTS Plus noemen. Een nieuwe geluidsmodus. Wat het precies inhoudt gaan we allemaal in een uitgebreide review nog wel bekijken. Maar het komt erop neer dat de speakers rondom het scherm zitten. Dus niet alleen aan de onderkant, maar ook aan beide zijkanten en aan de bovenkant. Waarmee ze geluid meer kunnen sturen. Dus ze kunnen geluid daardoor echt uit het midden van de televisie lijken laten komen. Maar bijvoorbeeld ook surround effecten weergeven, waarbij het geluid een stuk ruimtelijker klinkt. En de eerste demo's die we hoorden, het wordt nooit een echte surround installatie, maar het klonk opvallend ruimtelijk. Ja, vorig jaar in Las Vegas hoorde ik dat inderdaad iets vergelijkbaars bij Panasonic had het in een topmodel. Ja. Sony doet al een tijdje natuurlijk de speaker daarachter, dus je ziet dat aanslaat. Ja, je ziet dat het aanslaat, want het probleem is inderdaad grote schermen, zeker hoe groter ze worden en met geluid alleen aan de onderkant, dan is er gewoon een mismatch tussen waar het geluid vandaan komt en waar het beeld is. Dus dat lost Samsung nu ook op een nieuwe manier op. Ja, je noemt grotere schermen, maar kleinere schermen was ook nieuw zo. Ja, en daar vragen mensen eigenlijk al heel lang om. Hè? Met name om OLED op kleinere mate dan 55 inch. Bestond tot nu toe gewoon niet. Maar wil je wel die beeldkwaliteit van OLED en een relatief compacte televisie, kan je nu terecht bij LG en trouwens ook bij Sony. Want er is nu 48 inch OLED. In eerste instantie komt LG met 1 model in de nieuwe CX-serie. CX staat voor 10 voor dit huidige modeljaar, de CX. Een beetje de populairste lijn, de C-lijn. Ja, de C-lijn. Dus daaronder heb je nog de goedkopere B-lijn. Daar lijkt vooralsnog geen 48 inch in te komen, voor zover wij begrijpen. Maar
In die 10-lijn dus wel. En iets anders waar LG heel erg op inzet dit jaar is op gaming op hun schermen. Het is niet toevallig dat ze hier achter gesloten deuren met een game lieten zien. En ook op de stand werd er volop gegamed. Ja, ze zetten heel erg in op G-Sync compatibiliteit. Waarbij je dus met een huidige GeForce kaart tot 120 Hz G-Sync kan doen op een monitor. Ja. En met kaarten die later dit jaar komen, waarop werd gehint, oftewel HDMI 2.1 kaarten, zou dat ook met de modellen van vorig jaar trouwens moeten kunnen. Bij refresh rates, of bij input lag van rond en nabij de 5 milliseconden. Dus dat is ook hartstikke laag. Dat klinkt heel veelbelovend. Nou ja, dat is een mooie voor al onze lezers die vragen naar OLED-monitoren. Ja, precies. Televisie gaat misschien een hele goede optie worden. Wat gaat die kosten? Want gaan we nu eindelijk OLED onder de €1000 zien? Nou, ik denk het eigenlijk niet. Ik heb nog eens even zitten kijken waarop de C9 van vorig jaar werd geïntroduceerd. En dat was dan het 55-inch model. Die werd geïntroduceerd op ruim €2000. Dus nou, je kan verwachten dat die C10 van dit jaar op hetzelfde niveau, misschien ietsje lager gaat zitten. Ik verwacht dat de 48-inch uiteraard goedkoper wordt, maar ik verwacht niet direct onder de €1000. Nee, dat zal een heel groot verschil maar zijn. We weten allemaal, in de loop van het jaar kelderen die prijzen over het algemeen vrij hard. Dus straks in september, oktober misschien, dat die dan onder de €1000 zal komen. Een mooie Black Friday aanbieding. Wellicht in ieder geval goed om in de gaten te houden. Nog iets anders wat LG had, en dat is misschien een beetje verwarrend, is dat ze met nieuwe, dikkere OLED's komen die stiekem ook dunner zijn. Nee, is helemaal niet verwarrend. Nou, het vereist wellicht enige uitleg, maar het komt erop neer dat OLED-televisie, weten we allemaal van, die panels zijn hartstikke dun. Ja. Dus als je een OLED-televisie van vorig jaar vanaf de zijkant bekijkt, de bovenkant super dun, echt 7-8 mm maximaal. Ja, er zit er onderaan zo'n bult waar alle elektronica in zit. Precies, onderaan de bult met de elektronica en de aansluitingen. Nou, wat ze nu hebben gedaan is die bult feitelijk uitgesmeerd over heel de televisie. Dus de televisie was vorig jaar aan de onderkant 4,8 centimeter dik. Nu is die over de gehele breedte 2 centimeter dik, althans een aantal modellen. En dat zie je hier bijvoorbeeld ook. Waardoor je hem heel plat tegen de muur aan kan hangen. Ze hebben ook een geïntegreerde beugel, waardoor de beugel dus echt plat in de televisie wegvalt. Dus die gallery modellen, zoals ze dat dan noemen dit jaar, die kan je op echt 2 centimeter plat tegen de muur aan hangen. Dus ja, van de bovenkant iets minder flinterdun, maar over het geheel dus wel aanzienlijk dunner. En daardoor om op te hangen mooier dan de modellen van vorig jaar. En ik neem aan ook wat betaalbaarder dan die W8-lijn, die echt heel erg plat tegen de muur moet plakken. Precies, de W8, daar komt ook een WX voor. Alleen het nadeel daarvan is, daar heb je weer een losse soundbar bij nodig, waar nou feitelijk alle elektronica zit. En die is heel erg duur en dat blijft ook zo. Dit moet qua prijs inderdaad een heel stuk goedkoper gaan worden, maar wel ideaal om op te hangen. Ja, nou, grappig om te zien dat die trend van dunnere randen en dunnere tv's weer een beetje opnieuw oppakt. Het lijkt een beetje bij smartphones, hè? Die worden ook weer wat dikker met betere accu's. Dus, precies. Zodoende. Ja, Panasonic die liet eigenlijk 1 nieuw model zien. Vorig jaar hadden ze de GZ2000 als hun topmodel. Ja, die heb ik toen gezien, was echt super mooi. Ja, dat is dat model waar je het ook al net aan refereerde met die speakers aan de bovenkant. Super mooi geluid, speciale manier van panel bevestigen, waardoor ze er nog wat extra helderheid uit konden pompen. Nou, dit jaar komen ze met de HZ, de G wordt opgevolgd door H dit jaar. Eigenlijk identieke televisie om naar te kijken. En ook qua specs, als we het op het eerste oog bekijken, eigenlijk weinig veranderd. De belangrijkste verandering die erin zit is uiteraard ook die filmmaker-modus dus. En een methode om beelden dynamisch aan te passen aan het omgevingslicht. Hij is wat slimmer geworden, zeg maar. Hij is wat slimmer geworden, want ze haalden die bekende scène uit Game of Thrones aan, waar mensen allemaal klaagden dat ze niet konden zien wat er gebeurde. Ja. Nou, wat deze televisie dus doet, is een intelligent sensing noemen ze dat in HDR, waarbij die dus kijkt naar het omgevingslicht en afhankelijk daarvan de toonmapping aanpast. Dus zit je in een helderdere ruimte, dan worden schaduwen wat helderder weergegeven, zodat die niet in het omgevingslicht verdwijnen. Ja, terwijl het beeld toch mooi in balans blijft. Terwijl het toch mooi in balans blijft en je toch het HDR-effect houdt. Nou, dat werkt dus voor alle HDR-smaken behalve Dolby Vision. En voor Dolby Vision hebben ze dan Dolby Vision IQ erin zitten, zoals dat heet. En dat is feitelijk, precies hetzelfde, alleen dan voor Dolby Vision. Ieder weer even hun eigen ding, ja. Dus het klinkt niet als heel erg veel nieuws. En Panasonic gaat later dit voorjaar ongetwijfeld met nog meer nieuws over andere modellen komen. Maar voor nu is dit in ieder geval wat ze op CES lieten zien. En dan Sony. Ja, ook bij Sony eigenlijk niet ontzettend veel nieuws, als ik heel eerlijk ben. Er stonden ook een aantal modellen van vorig jaar gewoon weer op de stand als zijnde. We kijken eens wat voor moois bij hebben. En een aantal televisies blijft dus ook gewoon doorlopen. Onder andere het topmodel uit de OLED-serie. Daaronder zien we dat Sony eigenlijk met name inzet op geluid. En dat doen ze op een paar manieren die wel tof zijn. Ten eerste, de afstandsbediening van veel televisies hebben een microfoon ingebouwd. Dat was al zo vanwege Google Assistant. Ja. Maar wat ze daarmee nu ook kunnen doen, is dat ze die kunnen gebruiken om geluidskalibratie van je televisie te doen. Dus je legt de remote dan neer op de plek waar je normaal zit te luisteren. Dan stuurt de televisie een serie geluidsgolven uit.
De microfoon vangt dat op, analyseert hoe dat bij de microfoon terechtkomt en hoe het zit met bijvoorbeeld de looptijden en ook met dingen als het frequentiekarakteristiek. Ja. En past dan aan de hand daarvan dus het geluid zoals de televisie het uitstuurt weer aan. Dus het is een beetje room IQ zoals we dat ook kennen uit receivers bijvoorbeeld. Nou, dat lijkt me toch wel een mooie toevoeging, want geluid is een beetje het ondergeschoven kindje de afgelopen jaren. Precies. Nou, wat ze ook hebben gedaan is bij een aantal televisies gewoon lieten ze zien wat de geluidsmodules van vorig jaar waren en wat de nieuwe geluidsmodules zijn. Nou, dat was uiteraard allemaal groter, beter en mooier. En ook de demo's die we te horen kregen waren, voor zover je dat op een beurs goed kan beoordelen, klonken voor platte televisies gewoon erg goed. Ook weer met speakers hoger in het scherm. Dat soort dingen doet Sony ook. Bij hun LCD's hebben ze dus van die luidsprekers aan de zijkant zitten die het geluid eromheen krullen. En voor de rest bij hun OLED's weten we allemaal, ze hebben die van die transducers achter het scherm die dus daadwerkelijk het scherm zelf laten trillen. Ook dat blijft nu in combinatie met grotere woofers eronder om meer punch eruit te kunnen halen. En dus het is allemaal lastig te beoordelen op zo'n... Ja, precies. En zelfs in de achterkamertjes waar we daarna konden luisteren. Ik vind het lastig in te schatten, maar in ieder geval de verhalen zoals ze liet zien, make sense, laat ik het zo zeggen. Het is natuurlijk helemaal interessant om te gaan zien wat er verder nog meer wordt geïntroduceerd, maar traditiegetrouw gaat dat in de diverse shows en evenementen aan het begin van dit jaar. En daar gaan wij zoals altijd verslag van doen. Ja, gelijk volgende week zit ik al bij Philips, want Philips uiteraard ontbrekend, want die doen niks in Amerika, dus op de CES zijn zij nooit aanwezig, maar die gaan volgende week hier in Nederland een uitgebreide show hebben. En ook daar gaan we weer verslag van doen van de fabrikanten die we net besproken hebben. Ook previews inmiddels op de site staan van wat we hebben gezien. Dus als je dat nog eens rustig wil nalezen, kun je daarvoor op de site terecht. Ja, nou, we gaan het met belangstelling tegemoet zien. Nou, naast alle televisienieuws was er natuurlijk ook nog heel veel ander nieuws op de CES. En het allerbelangrijkste was ongetwijfeld de aankondiging van processorfabrikant AMD. Want die bracht zijn nieuwe architectuur die eerder al voor de desktop verscheen naar notebooks. Ja, in de vorm dus van de Ryzen 4000-serie eigenlijk. Het is een beetje verwarrend, want op desktop hadden we natuurlijk al de Ryzen 3000-serie. Het is eigenlijk op basis dus van dezelfde architectuur als Ryzen 4000 op notebooks dus. Ja, gelukkig kopen de meeste mensen laptops en geen desktops, dus die weten er toch niet van. Nee, en waar het om gaat dus is dat ze nu diezelfde verbeteringen die dus in de Ryzen 3000 desktop processors eigenlijk al zitten, dus ook in de notebook processors hebben gebracht. Voor wat betreft dus de IPC, dus de prestaties per core, die waren bij AMD toch nog wat lager in de notebook-serie, zagen we natuurlijk. Ja, we hebben gezien dat op de desktop daar echt een enorme stap gemaakt is. Dus we verwachten nu eigenlijk een beetje dat de notebook-processors ook die stap gaan maken. We hebben al gezien dat het qua prestaties, zeker op multicore, dat Ryzen al aardig mee kon komen. Dus eigenlijk is de enige grote vraag die nu nog is gaat die accuduur ook beter worden. Maar daar heeft AMD dus ook een aparte serie processors voor. Ja, het is eigenlijk net zoals bij Intel. Die naamgeving heeft AMD wel eventjes van Intel overgenomen. Dus de U-processors die hebben een wat lagere TDP, zijn bedoeld voor dunnere notebooks. En de H-processors die zijn juist bedoeld voor bijvoorbeeld gaming laptops, dat soort dingen hebben een hogere TDP, 45 watt. Je ziet het hier eventjes, heb ik ze op de slide naast elkaar gezet. Ja, toen ik daarnaar keek, wat mij opviel is dat zowel die H-serie, maar ook die U-serie, daar zit gewoon een 8-core 16-thread processor in. Ja, dat is bij Intel op dit moment nog helemaal niet beschikbaar. Nou, het is wel, ze hebben één i9 9980HK, echt een hele dure processor. Bijvoorbeeld voor de MacBook Pro en de H-serie inderdaad ook. Maar inderdaad niks in de U-serie wat zoveel cores heeft. Ja, we zagen dat daar ook meteen al gebruik van wordt gemaakt. Want we hebben deze CES zijn al heel veel AMD notebooks aangekondigd. En dan niet alleen midrange en instapmodellen, wat toch, waar AMD wat eerder in terecht kwam. Maar ook echt high-end series zoals de Asus Zephyrus. Ja, dan heb je een model uitgepakt, de nieuwe 14-inch serie, die meteen laat zien wat hier mogelijk moet zijn. Ja, dat doen we even niet op de rechterkant, daar kom ik nog op. Maar de Zephyrus G14 dus, hele dunne notebook. 1,6 kilo, dus echt licht en dun. Wordt toch wel voorzien dus van een 8-core Ryzen 4800 HS processor. En die S, een soort speciaal model wat Asus dus ook een tijdje exclusief mag gebruiken. Heeft een iets lager TDP, 35 watt. Dus een beetje speciaal gebinde versie. Ja. Om dus in dit dunne en lichte chassis te passen. En een RTX 2060. Dus, 1,6 kilo, dat is echt heel erg licht voor een gaming notebook. Ja, absoluut. Nou, en van de achterkant hebben ze ook wat bijzonders gemaakt. Dit keer geen RGB, of in elk geval hier zijn het geen kleurige ledjes. Nee, alleen wit. Maar het is dus een matrix eigenlijk van meer dan 1200 ledjes. En dan kun je dus teksten bijvoorbeeld op vertonen. Of natuurlijk ons logo, zoals je hier ziet. Ja, ik ben zeer benieuwd naar de nieuwe AMD notebooks. Niet alleen degene die ons logo kunnen vertonen.
Maar dit was niet het enige nieuws over notebooks, want er was ook nog iets op het gebied van schermtechniek wat we zagen. Ja, de foldable laptop, zal ik hem zo maar noemen. Nou ja, goed, oké, foldable. Hè. Kijk, laptops kun je natuurlijk sowieso opvouwen. Dus in die zin is het een beetje raar om daarvan te spreken. Sommige helemaal rondvouwen zelfs. Dat kan ook. Maar goed, dit zijn dus laptops die hebben een scherm dat echt helemaal van de onderkant tot aan de bovenkant doorloopt. En dus waarbij het scherm dus ook een vouw heeft in de vouw van het apparaat. Ja, een beetje vergelijkbaar met wat we bij de Samsung Fold smartphone hebben gezien en een aantal andere smartphones. Alleen dan op een aanzienlijk groter formaat. Dus dit maakt gebruik van OLED-technologie. Ja, dit is een scherm van LG, een P-OLED-scherm dus. 13-inch diagonaal, tenminste als je het dus helemaal uitvouwt. Er zijn 2 fabrikanten die lieten dus ook al een concreet apparaat zien op de CES met dit scherm erin. Dell in de vorm van Concept Ori. Lenovo in de vorm van de ThinkPad X1 Fold, rechtsboven. En die gaat daadwerkelijk op de markt komen ook? Ja, ze zeggen van wel, later dit jaar, $2500. Dus we zijn heel benieuwd. Ik ben vooral heel benieuwd wat jij daar als liefhebber van mechanische toetsenborden van gaat vinden. Want ik zie überhaupt eigenlijk geen plek voor een toetsenbord op deze apparaten. Maar naar ik begrijp gaat hier ook een ander besturingssysteem op komen. Ja, Windows 10X en daarnaast ook, want dat is wel een dingetje trouwens. Bij die vouwbare scherm die kun je natuurlijk niet helemaal plat vouwen. Dat zagen we ook al bij de Samsung Galaxy Fold, die daardoor een beetje een soort... Ja, die kun je niet helemaal dicht vouwen. Kan met ThinkPad X1 Fold bijvoorbeeld ook niet, maar daar heeft Lenovo dus iets op bedacht. Er zit een toetsenbordje bij wat je erop kunt leggen. Dat past zo mooi in dat en dat past precies laptop. Mooi in de spleet eigenlijk tussen de 2 onderdelen. Nou, dan maak je wel van de nood een deugd. Nou ja, ook dit is een notebook waarvan wij niet kunnen wachten tot we hem zelf onder handen kunnen nemen. Het ziet er in elk geval spannend uit. Er was meer nieuws op het gebied van schermtechnologie, zowel voor notebooks als voor op de desktop. Ja, want LCD is natuurlijk toch nog niet uitgespeeld. We zagen vorig jaar al een paar schermen met een zogenoemde mini-LED backlight. Dus met een matrix van ledjes eigenlijk achter het paneel. We hebben er een aantal getest inmiddels. Om die HDR-weergave dus te verbeteren. Er zijn ook deze CES weer een aantal nieuwe aankondigingen geweest op dat gebied. Asus kwam bijvoorbeeld met een gamingscherm dat ook 1152 zones heeft. Net zoals de recent geteste Creator Monitor die we van hen hebben gezien. Dell kwam met een scherm dat zelfs 2000 zones moet hebben. Zo, dat zal een bak warmte genereren, want die Creator Monitor van Asus, die weet ik nog, en die wordt echt super warm. Dat is wel een dingetje bij deze producten. Ja, wat dat betreft, Dell kon ook nog niet vertellen wanneer ze dit daadwerkelijk op de markt gaan brengen. Dus het zal misschien nog enige ontwikkeling nodig hebben. En het meest opmerkelijk is dat we dit dus ook voor notebooks gaan zien. Ja, dat hierboven eigenlijk, dat is een scherm van EUO, hebben ze ontwikkeld. MSI is nu de eerste dus die daar een notebook mee op de markt mag gaan brengen. 240 zones in de notebook, 1000 nits piekhelderheid. Dus qua beeldkwaliteit belooft het heel wat, maar ik ben benieuwd hoe dat gaat zitten met de accuduur. Ja, je had er wel even naar gekeken. Je kon het wel laten werken ook van de stroomadapter af, toch? Ja, dat kan dus wel. Windows zet ook standaard HDR uit als je dus de stekker eruit had. Kun je dus zelf weer uitzetten. Maar het grappige is dat je dan nog steeds ziet dat hij, ook als je dus die instellingen in Windows omzet, dat hij niet zijn volledige piekhelderheid bereikt. Althans in het testmodel dat wij onder andere... Dat is misschien ook wel zo verstandig. Maar ja, ook deze notebook verwachten we met de tijd bij ons in de testlab. Dus dan gaan we het zien. Nou, op een wat lichtere noot, ook Corsair liet zien dat je weer van alles met ledjes kon doen. Vorig jaar kreeg ik daar die Capellix ledjes te zien, die zaten in geheugenmodules en in SSD's. Maar nu hebben ze er wel iets mee gedaan. Het leuke van de Capellix ledjes is, ze zijn piepklein. Je kunt ze dus ook integreren in een glasplaat. En dat heeft Corsair hier maar even gedemonstreerd. Dus... een kast met geïntegreerde RGB-verlichting in de glasplaten in de glasplaten, van de kast dus. Je verlicht dus niet echt je interieur ermee, want ze stralen naar buiten af. En hoe zijn die met elkaar verbonden? Is dat met draadjes of iets dergelijks? Ja, het zijn echt piepkleine draadjes die door dat glas heen lopen. Dat is echt het is een ingenieuze oplossing. Schijnt ook best duur te zijn, dus verwacht het niet in je budgetkast binnenkort. Maar... Nee, Corsair die weten op zich wel hoe ze iets luxe aan de man moeten brengen. Ja, wel heel interessant of we die ook gaan zien. En dan tenslotte nog wat nieuws op het gebied van jouw favoriete onderwerp, mechanische toetsenborden. Ja, en allebei van Cherry eigenlijk. Bekend natuurlijk van zijn MX-schakelaars. Ja. Cherry zegt eigenlijk, we hebben dat ontwerp een beetje verbeterd. We zijn dat in een nieuwe fabriek aan het maken. En daardoor kunnen we nu beloven dat 100 miljoen aanslagen meegaat, waar ze eerder de belofte van 50 miljoen deden. Dat is eigenlijk exact dezelfde schakelaar, maar dan nog beter gefabriceerd en daardoor gaat hij langer mee. Ja, en ze hebben ook iets gedaan aan die bekende kruisvormige contacten die dus de MX-switch zijn naam geven. Ja.
Ja, dat beloven ze ook dat die bounce tijd, dus zeg maar de vertraging in de switch, switch, stuitert wanneer je de aanslag hebt, ja. Die is nu verkort naar 1 milliseconde. En dat is op zich relevant, omdat makers van optische switches en magnetische switches, die beloven dat nu ook, omdat die techniek is gewoon anders. En daarmee is Cherry weer helemaal bij de tijd. Ja, tenminste wat op papier wel, wat betreft specificatie. We zagen dus op de CES ook de nieuwe Corsair K95 met die nieuwe schakelaars. Eigenlijk de eerste toetsenbord wat daarmee is uitgerust. Maar vast niet het laatste. Daarnaast hebben we natuurlijk gezien dat mechanische toetsenborden echt heel veel goedkoper zijn geworden de afgelopen tijd. En dat is iets waar Cherry zich toch een beetje moeilijk in kon plaatsen. Want ja, de prijs van die schakelaars is vrij kostbaar, maar daar hebben ze nu ook een oplossing voor. Ja, Cherry wordt eigenlijk beconcurreerd dus door allerlei Chinese fabrikanten die datzelfde ontwerp dus zijn gaan namaken. Wat ze nu hebben gedaan, ze hebben eigenlijk zelf een heel nieuw ontwerp gemaakt. De Viola-schakelaar, ook heel anders genaamd dan de MX-schakelaar. En zoals je rechts ziet, links is dus de Viola-schakelaar, rechts een standaard MX-Red. Is het ontwerp dus veel simpeler en daarmee goedkoper te produceren. En dus gaan we de komende tijd vermoedelijk nog goedkopere mechanische toetsenborden zien. Ja, daarmee sluiten we het CES-nieuws van dit jaar af. Vond je deze video leuk? Zorg dan dat je geabonneerd bent op ons kanaal. En vergeet niet op die bel te drukken, dan mis je geen enkele aflevering van Hardware Info Video. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.